Want hier staat voor jullie dansgroep Flash van de Cozy Corner.
morgen maar. Vanaf toen zien we niet langer plaats. Alle mensen komen aan de plaats. Iedereen doet zijn plaats vandaag. Met de handjes met zijn schoenen maat. Vanaf toen zien we niet langer plaats. En de doorloopsten dansen. Heb ik het te veel gezegd? Het wordt toch in orde of niet? Dansgroep rechts, geef nog een naam en applaus. Dan wil ik hier van dansgroep rechts Irene en Joyce. Wij moeten altijd even kijken, want we hebben het vrijheden, die willen dat niet. Ja? Doe het voor wat zeggen, ik heb hier niks te doen. Dan wil ik toch heel erg bedanken. We hebben ook een hele goede proef gemaakt door de gemeente, door Annelie.